ook buiten en bij aankomst. Het was wel echt een mediacircus ook. Ja, behoorlijk. Ja, hij werd opgewacht. Ik weet niet hoeveel journalisten, cameraploegen, fotografen er lagen. Hij werd op een gegeven moment bijna besprongen bij die trap. Ik geloof dat hij bijna ruggelings de trap aftuimelde toen ze allemaal op hem afsprongen. Ja, dat, maar ja, wel, of niet, dat was mijn conclusie. Wel dat hij ook dacht, ik grijp wel elke gelegenheid aan die ik heb. En iedereen die ik te spreken krijg. En ik hoorde ze zelfs bij Boulevard vertellen, hij zocht ze achter de schermen van de rechtbank ook nog op. Nou ja, hij bleef eigenlijk tijdens de pauzes van de zaak, bleef ik voortdurend in de wandelgangen rondlopen, sprak daar met iedereen. En dat had hij ook van tevoren aangekondigd. Hij zegt van, ik heb 2,5 jaar lang mijn mond gehouden. En nu ga ik gewoon alles vertellen. Nou, dat heeft hij gedaan, ook in de rechtbank. Hij struikelde gewoon over zijn woorden. Ja, in een poging, denk ik, om die 2,5 jaar zwijgen in te halen. Ja. Dus hij is heel veel aan het woord geweest. Zeker, en je hebt je in de ronde zitten typen om daar verslag van te doen. Daar kwam ook ontzettend veel reactie op. Ja. Wel heftige reacties ook, dacht ik. Nou, er waren in het begin behoorlijk wat reacties die eigenlijk vooral over de slachtoffers gingen. En dan in de sfeer van het zijn sletten, hoeren enzovoort. Dat je echt denkt, hallo, waar hebben we het hier over? Dit zijn vrouwen die dus mogelijk aangerand en verkracht zijn. En dan ga je die vrouwen ga je aanvallen. Ja. Ja, ik vond dat heel raar. Dus ik vond het nodig om daar een waarschuwing tegen aan te gooien. Maar ik heb behoorlijk wat mensen geblokkeerd. Ja. Maar het feit dat blijkbaar ook een deel van de bevolking is die daar zo over denkt. Ja, het waren voornamelijk mannen die dat deden. Althans, dat denk je dan, want ze zijn allemaal anoniem, maar aan de fotootjes te zien, denk ik. Ja, ja. Ja, toch die dubbele standaard. En dat verbaasde me toch weer een beetje. Anno 2024 denk je van, nou, hoezo mag een vrouw niet met meerdere mannen naar bed en mag een man wel met meerdere vrouwen naar bed? Ja. Wat is dat voor onzin? Ja, die denkbeelden bestaan blijkbaar nog steeds. Je zei toch, het gaat om aanranding en verkrachtingen. Kun je nog even kort, want het gaat om vier zedenfeiten, drie vrouwen. Wat zijn precies de aanklachten? De oudste is van 2014. Daar gaat het om Ellen ten Damme. Die zou bij de opname van de Muziekkaravaan, dat was een programma van Ali B, in Marokko zijn geweest. En hij zou meteen de eerste nacht dat ze daar was, haar slaapkamer zijn binnengedrongen. En ja, ze vertelde eigenlijk van, hij had meteen zijn broek omlaag en probeerde bij me binnen te dringen. Dat was echt, ja, ze zegt, het was geen kwestie van proberen mij te winnen voor hem, maar het was gewoon een overval. Hmm. Zo heeft ze dat ervaren. Ze heeft geprobeerd om hem van zich af te duwen, zegt ze. Dat heeft ze meerdere malen moeten doen. En ze zegt, de volgende dag deed hij alsof zijn neus bloedde en alsof niets aan de hand was. De andere twee feiten zijn van 2018. Eén is een jonge vrouw die verkracht en aangerand zou zijn. Ze was bij een feest na een schrijverskamp. Dat werd georganiseerd, heb ik begrepen, door Ronnie Flex, de andere rapper. Dat was in Heiloo. Dit meisje arriveerde 's nachts om het feest mee te maken. En die zegt van, ja, ik ben eerst, terwijl ik naast Ali B zat, door hem aangerand. Hij liet zijn hand in mijn broek glijden. En dat deed hij tot twee keer toe. En iedere keer heeft ze die hand er weer uitgetrokken. En op een gegeven moment was zij 's avonds later boven met Ronnie Flex. Pijpte hem op bed. En op dat moment zou Ali B binnen zijn gekomen en onverhoed zijn vingers bij haar naar binnen hebben gestoken. Dat is het tweede feit. Tweede en derde, zou je kunnen zeggen. Mm. En het vierde slachtoffer is Jill Helena. Dat is eigenlijk de enige zaak die een beetje te maken heeft met The Voice. Ja, zij was kandidaat. In 2013. En toen was hij haar coach. En zij hebben een relatie met elkaar gekregen toen zij in de finale zat. Hij verder geen invloed meer op de uitslag kon uitoefenen. Dat was een relatie die groeide tussen die twee. Zij zegt dat heeft een paar maanden geduurd, totdat duidelijk werd voor mij ook dat hij zijn gezin nooit zou verlaten. En toen is er een punt achter gezet. En ja, hij zag dat anders. Hij zegt, wij hebben altijd een hele liefdevolle relatie met elkaar gehouden. En ik begeleidde haar nog steeds. Of ik hielp haar. Hè, als ze muziek had geschreven, luisterde ik. En in 2018 zou zij bij hem in de auto zijn gestapt om hem muziek te laten beluisteren die zij had geschreven. En ze zei, ja, toen is hij opeens met de auto naar een verlaten bospaadje gereden. En heeft hij meteen zijn tong in mijn mond gestoken, heeft me overal betast. Ja. En niet geluisterd naar haar protesten. Ja, precies. Dat waren de aanklachten. Nou, je zei al, Ali greep alle kansen aan vandaag om zich te verweren. Ja. Met veel emotie. Dat werd eigenlijk aan het begin van de dag wel heel duidelijk. Kijk maar even. Vandaag zit ik hier om mijn verhaal te vertellen. Shit. Over de impact van de boosuitzending de afgelopen 2,5 jaar, die heeft geleid tot deze strafzaak. 2,5 jaar mijn mond houden zonder dat ik begrijp waarom dit zo lang moet duren. Kutzooi. De boosuitzending was op 20 januari, maar de nachtmerrie begon voor mij op 13 januari 2022 met de brief
van BNN VARA, van het boosteam waarin ze mij beschuldigden van meerdere verkrachtingen. Vanaf dat moment begint de rollercoaster. In 42 jaar, zolang als ik leef, ben ik nog nooit beticht van een zedenmisdrijf. Nog nooit is direct of indirect gezegd dat ik een vrouw tegen haar zin in heb benaderd of iets heb aangedaan. Ik vond het doodeng om dat vanuit het niets te horen. Ja, Marjan Olvers, onderzoeker sociale veiligheid. Hij haalde dit vandaag meerdere keren aan. Het trial by media. Ik ben al veroordeeld op het moment dat die uitzending staat. Door hoe de aandacht aan wordt besteed. Wat vind je van die beschuldiging van hem? Nou, ik denk dat er twee dingen zijn die je uit elkaar moet halen. Eentje is de lange tijdsduur, wat het met iemand doet. Het is wel verschrikkelijk lang om 2,5 jaar... of je nou degene bent die aangifte heeft gedaan of de beschuldigde bent. Terwijl je leven doorgaat, blijft dit continu boven je hangen. En dat is heel, heel intens en heel zwaar om mee te maken. Dat is één kant. En de andere kant is natuurlijk dat de media een taak heeft om zaken te openbaren. Maar dat op dat moment toch niet gedaan wordt aan waarheidsvinding. Dat doet niets af aan het leed en het verdriet wat mensen hebben. Maar er is ook altijd een beschuldigde die ook rechten heeft. En die rechten worden wel geborgd in het strafrecht. Ja. Maar ook de media heeft daar natuurlijk ook een rol in. Ja, nou, zeker. En we hadden het vorige keer, dat was naar aanleiding toe van de geseponeerde zaken rondom Jeroen Rietbergen erover. Het is inderdaad dat je kunt afvragen, ja, iedereen verliest er ook wat bij omdat het zo publiek is en omdat er zoveel bij komt kijken. Aan de andere kant heeft zo'n boze uitzending mensen ook gesterkt om juist hun verhaal te doen. Het is een agenda zettend. De media heeft iets naar boven gehaald, waardoor andere mensen denken van ik ben wellicht ook niet gek. Er is met mij ook iets naars gebeurd. Mm-hmm. En wat je vaak ziet na media-aandacht, niet alleen in deze zaak, maar dat ook mensen bijvoorbeeld thuis het gesprek aangaan. Mogelijk ook dan aangifte gaan doen. En ik heb ook wel brieven gekregen van mensen. Bijvoorbeeld van een dochter die zei ik heb voor het eerst na media-uitzending met mijn moeder gesproken. En mijn moeder heeft iets vreselijks meegemaakt. Dus er speelt op dat moment in heel veel gezinnen iets. Maar als je onderwerp bent daarvan, op welke wijze dan ook, hè, want we hoorden net van Saskia ook hoe heftig er gereageerd wordt op de vrouwen. Mm. Aan welke kant dan ook, het is zo vergroot wordt het. En daar kun je heel slecht op voorbereiden. Ja, en dan duurt het dus ook nog vrij lang. Jill Helena, een van de slachtoffers, dus, die maakte gebruik van haar spreekrecht. En vond het dus ook oké dat gefilmd werd. Ja. Je hebt me misbruikt, Ali. Je hebt misbruik gemaakt van mijn vertrouwen, mijn goedgelovigheid. Nee is nee. Je hebt me gewoon ontvoerd naar een plek en me daar zwaar aangerand. En me vervolgens als een stuk vuil weer afgezet bij mijn auto. Ali, weet je wel wat je hebt gedaan? Weet je wel wat je deed? Dat vraag ik mij oprecht af. Dat je dit zo gewend bent, dat je niet eens ziet dat je grenzen overgaat. Wilt u daar nog op reageren? Meneer Bouali, misschien is het goed. Als jij wilt dat ik. Meneer Bouali, ik denk dat het goed is dat u toch in de microfoon en tegen de rechtbank praat. Ja, maar ik praat tegen haar. Sorry. Ja, maar het is hier geen mediation-sessie. Sorry. Ja, dat was inderdaad ook zo'n moment dat ook de voorzitter aan hem vroeg van, heb je eigenlijk de signalen van vrouwen wel goed kunnen lezen? Had je door of ze het misschien niet wilde. En ja, daarvan zei Ali van, nou, dat had ik geweten als dat zo was. Ja. Dus, wat hij ook vertelde, dat viel me wel heel erg op, is dat hij eigenlijk het slachtoffer is van de tijdgeest. Hij zegt, na MeToo en na die boze uitzending is er iets op gang gekomen waar ik ook het slachtoffer van ben geworden. Voor die tijd heb ik nooit klachten gehad van welke vrouw dan ook. Mm-hmm. En nu opeens, hij zegt, zonder die boze uitzending zou ik waarschijnlijk tot op de dag van vandaag nog steeds liefdevolle appjes uitwisselen met Jill Helena. Ja. Ja, als ik Jill Helena vandaag hoorde, dan betwijfel ik dat. Dan denk je toch wat anders. Ja, we kunnen even zien hoe hij dat zei vandaag. Sinds überhaupt popsterren bestaan, dat die gewoon zijn met veel vrouwen die met hun willen zijn. Maar wij hopen toch echt wel dat vrouwen het gewoon leuk vinden om met ons te zijn. En het een wederzijds plezier is dat je elkaar doet. Dat is gewoon mijn intentie. En dat is altijd de intentie geweest voor de MeToo-beweging. We willen best wel nieuwe afspraken over maken. Maar dat doe je wel door te praten erover en in gesprek te gaan erover. En niet door elkaar af te slachten in een soort zwart-witte afrekencultuur.
Ja, het is natuurlijk ook moeilijk, omdat als je zeg maar gewoon als buitenstaander ernaar kijkt, dan zie je dus een vent die oprecht ervan overtuigd lijkt te zijn dat hij echt niks fout heeft gedaan. Die denkt dat het allemaal met wederzijdse instemming was. Ja. Die met die Gio Helena lang natuurlijk affaire had. Ja. En lang na dit is gebeurd, hij dacht, nou, dat is gewoon nog even een keer. Ja. En zij heeft dat totaal anders ervaren en zegt, ik heb ook vaak gezegd dat ik het niet wilde. Ja. Als je dat verhaal van Ellen, ik ken Ellen toevallig, als je Ellen dat verhaal van Ellen ten Damme hoort, dat was zou in 1970 net zo erg geweest zijn. Ja, dat is ook zo. Er is niks met de tijd geweest. Dat is gewoon een verkrachting als je dat zo hoort. Nou ja, dat zegt zij inderdaad wel. En zij zegt ook van, kijk, bij Ali, wat bij Ali speelde was toch dat idee van de ster. En zij zegt, ja, hij heeft waarschijnlijk gedacht dat iedereen voor hem viel en dat hij dat kon maken. Macht corrumpeert, had ze het letterlijk over. Ja.